Ik ben Jaco Hermans, geboren in Nijmegen, maar eigenlijk mijn hele leven al wonend in Maasbree. Een echte Britse, kan ik zo zeggen. Ik ben 31 jaar, getrouwd met Angeli. We zien nu we moet nooit liggen, maar we moeten goed opletten. We zijn 13,5 jaar samen. We hebben samen een dochter, Coco, 3,5 jaar. En we hebben een zoontje, Vinnie, die wordt in maart weer 10 jaar. Nou, ik werk al een hele ruime tijd bij het bedrijf United Soft Drinks, een Utrechts familiebedrijf. Die voeren de merken AA Drink, Balleduc en Raak. Dat zijn wel bekende merken in de wereld. En ik ben verantwoordelijk voor de afdeling sales, voor de sporttak binnen ons bedrijf. Dus alle rayonmanagers die wij in het land hebben voor de afdeling sport, horeca, die stuur ik aan. Vastelovend voor mij betekent heel veel. Ik ben vroeger altijd al met mijn ouders mee geweest naar de vastelovend, naar de carnaval. Mijn papa is in 83 prins geworden van Den Haag. Dus dat maakt het extra mooi dat ik deze gelegenheid dit jaar heb gekregen. Doorlangs de vriendengroep van onze papa al jaren mee met de optocht. Dus we gingen van kleins af aan mee met de wagen bouwen. En iedere maandag voor de optocht kwamen we dan bij ons toe bijeen. En gingen we met de ganse meute uiteindelijk naar Niens toe om wederom de prijs van nummer 1 op te pikken. Mijn eerste reactie was op zich wel vrij helder. Want ik zag op een vrijdagavond de voorzitter bellen, begin oktober. Ja, en als de voorzitter dich belt, dan ga je al snel wat liedjes bijeenleggen. Dus ik dacht al van, dat kost het wel eens zien. En toen ik niet opnam, stuurde hij mij een berichtje van Jaco. Ik wil dus eigenlijk nog met dich hebben over wat activiteiten vanuit de commissies. Ja, toen was ik zat om even terug te bellen en ja, dan kreeg ik de vraag. Ja. Erg gaaf. Wat ik heb moeten doen om het geheim te houden, dat was eigenlijk heel simpel. Ongelooflijk veel liggen. Ik heb het geluk dat ik al een paar jaar weer op mijn naam geroepen en normaal heeft ze daar niet zoveel van na te denken, want dan is nee ook gewoon echt nee. En nu ging ze nadenken van hey, wat hebben ze aan mijn gezicht gezien, zien ze dat ik leeg, dus ja, dat was wel een hele beleving. Ja. Nou, wat een goede prins volgens mij aan moet voldoen is dat het toch een vastelovensvierder in hart en nieren is. Eén is ieder moment van de vastelovend het voorop kan en wil gewoon. En die in ieder geval plezier maken en ook een biertje drinken wel erg belangrijk vindt. Mijn mooiste of leukste vastelovensherinnering is een lastige, want dat zien er natuurlijk ongelooflijk veel. Ik vier al jaren vastelovend, dus ik maak ook ieder jaar fantastische dingen mee. En dat ik nog heel even vers in het geheugen heb zitten, is dat ik met een kameraad van mij, Pim van Deurzen, en een keer voor de gekkigheid op de parade in Venlo hebben we net gedaan alsof wij de hoofdartiesten waren van het hoofdpodium. Dus toen kwamen we door 2 keer door de security heer, gewoon puur door de borst verroerd en maar zelf zeker genoeg te kijken. Zeiden we, ja, we zien de afsluitende artiest. En geloof het of niet, maar overal leden ze door totdat we op het afsluitende hoofdpodium stonden op de parade in Venlo. Voor het publiek ons allerlaatste liedje heeft gehuurd en daarna was de parade ook afgesloten. En geweldig. Veel gezien, geprobeerd. Wat zou ik willen veranderen is dat mensen met respect met elkaar omgaan. Dat ze allemaal wat meer genieten van het leven. Klinkt misschien wie mensen mij zullen moeten gewoon herinneren als prins is iemand die voorop is gegaan. Die ook geweldige muziek heeft gemaakt met zijn compagnon Dennis, mijn adjudant. En die samen met Dennis en de andere adjudant Erik iedere keer van elke activiteit een mega feest heeft gemaakt tot diep in de nacht. Mijn prinselijk motto is: wie later des te zoekte, lupte niet, dan kruipte. Bam!